Het is lekker weer en ongeveer over een maandje is het zomervakantie. We gaan vragen aan de mensen wat ze gaan doen in de zomervakantie. Gaat u op vakantie? Ja, dat is wel de bedoeling. Klopt. Waar gaat u naartoe? Naar Frankrijk. Dat is En gaat u naar een camping of gaat u naar een hotel? naar een camping. Een staakerven gaan we zitten. Gaan jullie op vakantie? Ja. Nee, denk ik niet. Of ja, nee, ik naar Griekenland. Ja, ik ga al op vakantie. Waar ga je dan naartoe? Ik ga op surfkamp misschien, maar dat weet ik nog niet zeker. En waarschijnlijk ook op vakantie met mijn vriendinnen, maar dat weet ik ook nog niet zeker. Maar ik hoop het wel. En voor de rest weet ik eigenlijk nog niet. Misschien nog met mijn ouders, maar dat moeten we nog bespreken. En als je gaat, welke camping ga je dan of waar ga je dan naartoe? Naar Frankrijk of naar Spanje. Of waar kunnen we anders gaan? Ja, waar gaan jullie naartoe? Griekenland. Ja, ik ga misschien naar Italië. Ga je naar Italië? Ja. Ik ga misschien ook naar Venetië. Ik ga misschien naar Spanje. Ik ga naar naartoe. Gaan jullie ook op vakantie? Ik niet. Ik ga met mijn vriendinnen een paar dagen naar Parijs toe, ja. En wat gaan jullie allemaal doen in Parijs? Wat doe je in Parijs? We moeten het wel een beetje plannen. Maar we gaan sowieso naar Montmartre. Dus een beetje de cultuur opsnuiven van Frankrijk, denk ik zomaar. En ja, een beetje winkelen en lekker eten natuurlijk. Hè. Gaan jullie ook nog iets anders doen dan op vakantie gaan? Werken en veel sporten, denk ik zomaar. Want het is er weer voor dus. Ja, gewoon veel werken. Op de camping, eigenwijs. Dus een beetje aan het strand zetten. Wat gaat u nog meer doen in de vakantie? Lekker uitrusten. En wat neemt u altijd mee op vakantie? Heel veel. We gaan met de auto en het spijt er gewoon van alles in. Gaat u op vakantie? Ja. En waar gaat u naartoe dan? Ik blijf in Nederland. Oké. Oké, leuk. En wat gaat u allemaal doen daar? Kamperen, fietsen en ja, gewoon gezellig met elkaar zijn. En wat ga je nog meer doen dan alleen op vakantie gaan? Wat gaan we nog meer doen? Gewoon een beetje met mijn vriendinnen uitgaan, op het strand liggen, afspreken. Jongens versieren. Ja, daar ben jij gewoon pro in hoor. En wat gaan jullie doen? Zo'n man. Ik ben Afspreken met vrienden. ja. Winkelen of zo. Ja, winkelen ook. Sowieso winkelen.